Derde tocht. Moeras en wind masseren het riet. De stengels krommen, dansen de dans, zoemen hoorbaar, liederen van leven. Plooien zonder te zwichten, buigen niet meer terug, blijven hangen. Ongebroken riet buigt met de wind mee, raken keer op keer de welgebrokene aan. Je bent niet alleen, wind is onze vriend. Het moeras heeft je omarmd, kom mee terug omhoog. Zevende tocht. Rietpluimen vangen het ochtendlicht en weerkaatsen de gevangen zoetwaterparels. Ze beschijnen elkaar en het moeras om zo de gang van de vissen te verlichten. Spetterende schuimgolfjes breken het schemerig tot glanzend water. Ik voel me mooier worden. Negentiende tocht, hier op deze plek, waarvan politici geen weet hebben. Wereldrijders het bestaan niet eens vermoeden. Fraudeurs Noord zullen arriveren. Leer ik dat opgeven een woord is dat past bij raketten sturen en daar trots op zijn. Dat opgeven een woord is dat past bij de hoge heren en dames die in de vluchtelingenkampen alles en iedereen laten verrotten. Dat opgeven een woord is dat past bij die asociale huftes die 10, 100.000, 10.000, 100.000, 400.000 kinderen hier laten stikken onder de grens van armoede. En een niet in te halen achterstand cadeau doen. Dankjewel, dankjewel. 31ste tocht. Het riet raakt me aan. Ik vat moed om omhoog te komen. Ik buig weer terug naar jou om je mee te nemen, overeind te zetten. Want ik hou van jou en ik wil dat je weet dat je niet alleen bent. 32ste tocht. Hier op deze plek waar het moeras mij omarmt, golven mij optillen, het riet mij opvoedt. Hier op deze plek waar mijn liefde stroomt met verfrissende water, waar het riet solidair met me buigt, daar word ik gekust door distels. Waar de wind de weg vindt in mijn t-shirt, huil ik om de wereld, huil ik om de grutto's. 83ste tocht. Wij zijn de goeden en met velen. Die buigen, maar niet barsten. Die toegeven, maar niet zwijgen. Die bukken en niet breken. Die neigen, maar niet opzij gaan. Die plooien, maar niet verstikken. Die gehoorzamen, maar niet te koop zijn. Knielen in sterkte en tederheid. Prachtig goudgeel riet, vol van hoop en terugveren. Vanuit mijn kromme lichaam zal er een andere vrede ontstaan. Kom, vrede, kom. Het glas van mijn bril is lang genoeg beslagen geweest. 89ste tocht, het riet staat stil te druipen van de zeiknatte hemel, die de stengels donkerbruin wast. De nevel streelt het water en ik geniet rimpeloos van deze reunie. De wind houdt zijn adem in en ik ook. Er wordt niet gebogen. Ik geniet van deze stille reiniging. Mijn ogen laven zich aan deze uitgeruste schoonheid. Mijn hart, verroest en oud, wordt hier geschuurd. Daar is de bries. Teder glijdt de wind langs mijn nek. Het lichtbruine riet wiegt en geniet van zijn oude dag. Het verse groene riet buigt en zuigt het water op en groeit voor mijn ogen richting hemel. Ze weten nog niet van orkanen, hoosbuien, storm, passaat, buikwind. Ze stuiven omhoog en vrijen om zich heen. Kussend, strelend, buigend en helend. Laatste tocht. Ik heb er nog geen nieuw woord voor. Geen ander woord voor vrede. Met dat woord is het niet goed gegaan. Kom, wind, kom. Veer mijn lichaam omhoog. Kom maar, neem mijn bril, het zij zo. Samen met de druipende rietpluimen huil ik om mijn leven. De karakiet landt op de zwiepende stengel, zingt alle vrouwtjes plat, volledig opgaand in de wind van zijn leven. Dankjewel. Holle frazen rollen over mijn lippen. Hou vol, blijf gezond. De onmacht spat er vanaf. Alle angst samengebald achter mondkapjes, handschoenen, voorspellingen, prognoses en niets meer zeker weten. Borden met afstand wijzen op wat niet kan, niet mag, ons eigen best willen. Geen enkele bescherming behoedt me voor het jou missen. Dus maak ik mooie tekeningen in mijn hoofd van hoe het later kan zijn. Zijn ik zachte dromen door de nacht over hoe alles beter? Ik wapper rooksignalen door de lucht. Ik ben er nog. En jij ook. En zij. En hij. We zijn onderweg. Ik wil je zo graag weer zien lachen.
Woerden. Bijna 50 jaar geleden schreef Gert-Jan van Spanje in de krant waar hij altijd gedichten in schreef. Dit gedicht over de stad die toen 600 jaar stadsrechten had. We vieren binnenkort 650 jaar stadsrechten. Dus het leek mij wel een hele mooie om deze week van de poëzie af te sluiten met een gedicht van Gert-Jan van Spanje. Woerden. Ik ken een stad die Woerden heet, aan de Oude Rijn gelegen. Voor 20.000 mensen is het wonen daar een zegen. Het is zo rijk aan polderland, ondanks dat ze veel bouwen. Haar aanzien roept, tot wie er komt, een sfeer op van vertrouwen. Ons Woerden heeft een mooi stadhuis, door een plantsoen omgeven. Waar je het hele jaar geniet van park en vogelleven. Dan duikelt eend en waterhoen in singel en in grachten. Van Woerden, onze mooie stad, de stad van mijn gedachten. 600 jaar bestaat de stad, door rampen vaak geslagen. Het krijgsgeweld ging niet voorbij, veel leed kreeg men te dragen. Maar Woerden vierde dit jaar feest, dat mag in ieder weten. Gemeente, noch de burgerij hebben stilgezeten. Beroemd is Woerden om zijn kaas en velerlei bedrijven. Maar het Zuid-Hollands groene hart wil Woerden echt wel blijven. De winkelcentra bieden dat wat u kan bekoren. En wat is Woerden zonder markt rond de oude Peterstoren? Het is er fraai in onze stad met stads- en vergezichten. En mocht u in de toekomst soms uw schreden nog eens richten naar Woerden aan de Oude Rijn, bedrijvig, doch tevreden. Weet dan dat zij stadsrechten kreeg 600 jaar geleden. En dat zijn er dus binnenkort 650.